In 2026 zijn al 55 wapens van straat gehaald. Dat heeft de politie laten weten. Tijdens de actie die dit jaar gold om wapens in te leveren zijn 38 wapens ingezameld. Daarnaast heeft de politie in de eerste maanden van het jaar nog eens 17 wapens in beslag genomen. Waar deze wapens vandaan komen blijft een vraag. Die komen via zee of via de lucht binnen en de controle schiet nog tekort. Zo is een conclusie van de politie. Want als er in de eerste 4 maanden van het jaar al 55 wapens zijn verwijderd, dan zal er waarschijnlijk nog meer illegale wapens op het Rijnland rondgaan. En de politie heeft gezegd dat 10 april de laatste dag was waarop illegale vuurwapens en munitie kon worden ingeleverd, zonder strafrechtelijke gevolgen. Binnenkort begint de tweede fase van het traject. Daarbij kunnen burgers anoniem informatie verstrekken over de aanwezigheid van illegale vuurwapens. Hiervoor zal ook een beloning worden gegeven in het geval dat de tip tot concrete resultaten leidt. Meer informatie hierover volgt in de komende